Hallo kijkers van Shinesprite, we gaan naar een nieuwe aflevering van Super Mario Wonder. Ik heb eventjes zoveel mogelijk levens gefixt, ik heb eventjes power-ups gefixt en ik weet nu ook hoe we makkelijk power-ups kunnen fixen. Het is overigens wel zo dat dit niet de makkelijkste power-up is voor deze stage, maar we krijgen hier een Fireflower, dus dat is wel interessant. En die zijn namelijk wel heel interessant bij levels met piranha-planten. Ik denk dat we de coin weer opnieuw moeten halen omdat we de vorige game over zijn geweest. Of de vorige aflevering game over zijn geweest. Gelukkig weten we nog een beetje hoe het level gaat. Ja, we moeten die opnieuw doen, maar het is goed dat we dat al een beetje verwacht hadden. We hebben wel weer de tweede coin ook gefixt. Oké, okay, we hebben alle drie de coins. Dus dat is in ieder geval belangrijk. We hebben pas één leven verloren. Dit biedt zeer goede perspectieven. Kijk, wat we even doen. Pakken we deze power-up en die power-up. Zo blijven we in ieder geval die power-up cyclus gewoon houden. Die hoeven we nu niet meer te doen, dat is fijn. We hebben alle coins weer. Na één try, dus ik heb er vertrouwen in. Kut, nu heb ik het zeer erg verneukt. Nog niet helemaal verneukt, alleen wel... Zodat we nog steeds niet kunnen proberen met een extra power-upje. Okay, nu zat ik gewoon echt zwaar te kutten. Oh, hoezo? Wat raakte ik? Nou, nah, ik ben het er niet mee, maat. Ik ben het hier zo niet mee eens. Scheiße, weer de Maya. Daar moeten we gewoon nog groot zijn. Daar moeten we voor gaan. Ha.
Ja. Op te letten, maar ik ben wel groot bij dit stukje. Nu niet meer, kutzooi. What the fuck gebeurde er nou weer? Waarom doet hij het niet als ik ergens op druk? Het is zo irritant dat het allemaal zo lang duurt. Nee. Nou, probeer het wel weer even zo. Lekkering!
Nice, we hebben hem gehaald, boys and girls. Als dit de semifinal was, betekent dat er nog maar eentje zou moeten zijn. Nog maar één level. Holy guacamole. De laatste, volgens mij. Volgens mij gaan we naar de allerlaatste level. Let's go. Is it the final test? The final test. Wonder Gauntlet. Oh yeah, and Gauntlet. Wonder Gauntlet, daar ben ik niet blij mee dan. Oh, kut. Oh, dit is prima. Oh. Ik denk dat die best wel eens nice kan zijn. Nou, nevermind. Mag ik weten hoe ik in godsnaam dat moet doen? Dit wordt een heel erg vermoeiende wereld. Oh, er zijn hier ook nog eens 3 coins. Oh, tuurlijk.
Oeps. Oh, en er zijn hier geen checkpoints. Fuck a Rooney. Wat een dieves onzin. Mensen van Nintendo, dit is geen leuk level. Zo irritant dat je zo gebonden bent aan, zeg maar, dat je niet gewoon lekker kan doorlopen, dat je hier zo gebonden aan bent. Nou, leuk. Good. Nice. Het duurt allemaal zo lang, dat is zo vermoeiend. Ja.
did what usual niet te doen. Veel te grote hitbox. Hey, there's another coin. Nice. Oh, there's another one. Yeah, this is leuk. Wat waren die kuddingen als je ze nodig hebt? We weten wel nu welke het beste is. Nice, die is het best. Kut! Oh, net voor het stukje waarin ik hem echt nodig heb. Ja, dit stukje wil je gewoon een olifant hebben. Oké. Ah, die wou ik niet. Hey.
Oké, voor de 724ste keer de cutscene. Goed, poging 427. Het is zo jammer dat je hem in één keer moet halen. Okay. Oh, die had ik niet verwacht. Je kan dus wel zien waar die gaat komen. Ik zag de coin. Dat was een ster. Oh. Ik weet niet of ik dit level ooit ga halen eigenlijk, als ik heel eerlijk ben. Ik ben bang dat dit gewoon het einde moet zijn, want ik ben te slecht voor dit level. Dit is zo'n unbeatable level, weet je wel, die je ook in alle andere Mario's hebt. Dus ik ben bang dat ik hem hier ga beëindigen, de serie. Ik heb het gevoel dat ik deze nooit ga halen. Wat is dit? Ja, daar heb je niks aan. Oké. Okay. Oh, bedankt voor jullie geduld. Voor het kijken van deze serie. Sorry dat ik dit level niet kan halen. Maar ik ben gewoon te noob in deze game. En ik zie jullie graag bij de volgende serie. Weer een Mario game. Wel een andere Mario game. Adios. Amigos.